Hallo allemaal, twee maanden geleden liet ik in een video zien dat de Renault met de voorkant in de sloot stond. Ik was weggezakt via de slootswal het water in. Dan gebeurde terwijl ik drinkersbakjes wilde verzetten en ik vind het wel makkelijk om dat soms even over de sloot heen te doen. Dan worden de banden van de trekker ook niet zo vies. Maar ja, hier ging dat niet goed. Ik kreeg de opmerking dat het onbegrijpelijk is dat mijn slootswallen mm. zo nat zijn terwijl het overal zo droog is nou ik zal eens laten zien het is nu al weken enorm droog en als ik hier bij de slootswal iets op en neerspring dan drilt de hele slootswal en het water in de sloot begint te bewegen kijk hier stond de koe iets te dicht bij de sloot die trapt er meteen doorheen zo nat oh en hier iets verderop is het helemaal misgegaan. hebben ze de hele slootswal vertrapt en dan gaan ze drinken uit de sloot nu moet ik weer drinkersbakjes gaan verzetten en ik ben hier in een land en er staat een draad een stuk iets te dicht bij de sloot, dus die zet ik ook iets van de sloot af. Kijk eens, daar lopen de droge koeien en pinken en wat een mooie wolkenlucht erboven. Meteen genieten als we in het land zijn, natuurlijk. Nu de wallen zo nat zijn, kom ik er met te trekken maar niet te dicht meer bij, want anders krijgen we weer dezelfde tafereelen als hier twee maanden geleden, en dat wil ik toch voorkomen.